Welkom terug bij de grote optocht van Limburg, de grote optocht van Heerlen. Bij de Winkbulen, daar zijn we te gast, zoals eerder jaar met een schitterend vastelovens zunke besteld bij Thijs Zelen. Dankjewel nog Thijs, als we zitten te kijken. Vanavond dan zou ik het gaan regenen, maar dan is die optocht voorbij. Hoewel, we hebben 200 deelnemers in totaal. We zijn nu bij nummer 61, dus we moeten nog even, mag ik echt het lekkerste bij. En kijk naar de optocht hier in Heerlen. Dat doen we ook met de burgemeester Paul de Pla. Daar zit hij neer van mij. Dan moet ik hier even in het Huilands kallen, anders versteet u mij niet. Meneer de Pla, u heeft nu uw macht weer moeten inleveren. En tot als woensdag bent u machteloos. Hoe voelt dat? Het voelt heel erg goed, want als je ziet wie het over heeft genomen, zowel hier als in Hoensbroek, dan kunnen ze het alleen maar goed doen. Prins Raoul, de eerste, heb je hem nog tips gegeven? Geniet ervan. Het zijn de mooiste dagen van je leven. Het is de mooiste stad die je onder je kunt hebben. Dus geniet ervan en laat zien hoe mooi 66 jaar Winkbulen, 66 jaar plezier is in onze leefstad Heerlen. Oh, dat wordt al een klein stukje dialect. Ja, maar je kunt ook gewoon Limburgs kallen mee. Oké, dan ga ik carnaval vieren. Kunt ze niet leren. Dan moest je, Ja, nou, Pino. Ja, dat komt. de kniepen aan dan, hè. Ja, dat is schonkelen, hè. Dat is De schonkel wel. Het is iets. Oud of jong, krank of gezond, we schonkelen allemaal. Dit is echt werkelijk fantastisch. Gok u zelf nog goed met vastelovend in Heerlen? Ik vind het geweldig om hier vastelavondfeest te vieren. Al die activiteiten. En ik probeer elk jaar weer iets nieuws te kijken. Vanochtend ben ik bij het Prinsontbijt geweest. Ja, het is gewoon zo mooi te zien hoe verschillende activiteiten zijn. Hoe jong en oud samen doet. Wat dat betreft heeft Wil Kniepen echt gelijk. Het is een feest waar iedereen het met elkaar, ja, laat ik zeggen, iedereen zich met elkaar verenigt. Vastelavond samen. Dat is eigenlijk de beste uitdrukking van het gevoel wat er hier staat. En ik hoop dat dat gevoel eigenlijk het hele jaar zou kunnen blijven bestaan. De vastelovens integratie werkelijk gewoon met vlag en wimpel gehold. Burgemeester Paul de Pla, dank u wel. Heel veel plezier nog. Dankjewel en jullie ook heel veel plezier. Welke groep zien we hier op dit moment? Ziet CV de Brouwers er nog 62. En die hebben 66 jaar de wink in de kop. Een schöne, hele traditie en ik noem het op. Voor de mensen die trouwens net inschakelen, ook heel even belangrijk om te weten. Ik bedoel, Hans van der Log is dit zomaar Hans van der Log. Hij is parapapapa, Hans van der Log, de opperwingbuul van de Winkbulen. Dat betekent dat ze altijd met de naast overal vooraan stezen. Ja, ik zo niet met de naast vooraan, want dat zit op Prins natuurlijk. Oh ja, natuurlijk. Maar ik ben wel het ganse seizoen erbij. Elke keer als zo'n glussigheid naar boete treedt, ga ik met en door het woord te voeren namens de vereniging. Dus eigenlijk wist ik eerder jouw Prins, een beetje. Je wilt hetzelfde tempo moest aanhouden. Ja, hebben ze hetzelfde tempo. Hé, jongens, we zitten er aan toe. Het had allemaal bij u. Kleier, wat kleier. We zijn met een frisse wink door de kleierkast. Dus we zijn alle oude pakken te verkopen. En nu allemaal andere dingen pakken en de dingen van die paar jaar geleden. Oh, wat leuk. Hé, ik zie dat de Frits niet erbij is, want de Frits is prins bij de Schwenskes in Zwekense geworden, hè? Daar hadden het te druk, helaas. En een vol programma, die vrouwen waren erbij. Dat had ik gezien. En dat wij waren er ook, maar helaas. Ja, dan moest keuzes maken met de prins beste. Dat is zo. Hé, hartstikke mooi. Ja, We hadden een prachtige groep. Complimenten. dankjewel. Adieu. En dan kunt de wagen aan van de carnavalsspring van alweer anno 1989. Die hebben het Oktoberfest goed gebeeld. En er werd zo'n beetje soms wel eens gezegd dat het Oktoberfest de vastelovend geen overnemen. Nog lang niet. Maar ik denk dat ze dat absoluut niet aan kunnen tippen. Vier Limburgers worden vast aan de traditie. En hebben natuurlijk geen het Oktoberfest erbij om ons te amuseren. Maar de creativiteit die met de vastelovend loskomt, dat had ze met het Oktoberfest helemaal niet. Er is ook een groep met wagenbouwers die weer een prachtige wagen ingezet hebben. Het leuke is er nog heel lang werden gezegd van de vastelovend, het geen toekomst meer, de jeugd pakt dat niet op. Maar dat is niks meer van te zenen inmiddels. De vastelovend is misschien nog wel jeugdiger dan ooit. Ja, ik denk dat is zeker goed seks. Er zijn altijd meer jongeren die instappen en ook jongeren die in de loods met aan het bouwen zijn. En dat hebben ze oud en jong, de oudere lieren, de jongeren wie het mot en die technieken. Deze wagen, de juist wat weekend, dit is ook wel ganz goed fietsschuim gemaakt. En daar kun je het fantastische koppen mee maken. Dan Jean Koch, de grote man in de wagenbouwersloods van de carnavalsring van Albi. En hij
kunt een van de oudste spaskapellen. Dit jaar Hansie of jubileum. Spaskapel de Pratsbühle. Door de cafés in Heerlen. Nou, de discipline niet in de cafés, want dan komen ze gaan in naar binnen. Ja. Gisteravond stonden ze, de Pratsbühle stonden in vuren die bistro. Hey, Heerlen stonden ze te spelen en die hebben de muziek maken tot kunst verheven. Want het is echt een kunst om het zo weer te krijgen dat ze op een trommelkens houden. En zeker op die maat, de nemers kunnen metspelen. Dat is een beetje hele. Ooit geschreven door Nick Bout. En dat is afgelopen jaar overleden helaas. En dit jaar kunt je weer een eerbetoon brengen aan Nick. Maar dat wordt een oude traditie dat weer op de carnavalsdienstig een 4 voor 12 de Ule gaat zijn hoor. En dan werd dat liedje gespeeld precies op het moment dat 12 uur is. En dat dan, wanneer dat afgelopen is, is er vastgelopen in de hele voorbij. Dat geeft van dit jaar kan ik keer doen. Dus ik gooi ook alle muzikanten in hele op. En dan 12 uur met de Ule gaat zitten gaan. Nummer 65, hand voor het beeld. Immer gemütlich. We zijn een groep uit Landgraaf die de gemütlichheid hij in de optocht brengen. Met Schoen Pekskes. Hier even voor het programma wat er nog allemaal hier in Heerlen te zien is en te doen is. Met de vastelovend waar dan hier even een stuntje Kripa. Waarin Biel Kripa nog een keer geëerd werd. Verschillende mensen die zien liedjes zingen. Dat is op maandag altijd, hè? Is op maandagavond, ja. Wat is er nog verder in de Heerlen te doen? Ja, we hebben vanavond uiteraard het optochtbal in het feestpaviljoen. Kunnen we met 2000 man kunnen we naar binnen. We werden vanavond ook de optochtprijzen bekendgemaakt en uitgereikt. Morgenmiddag over Esselkesbal voor de jeugd. Morgenavond het stuntje Knipa. En daarna nog het gezellige stuntje zijn in het paviljoen. En op dinsdag had we natuurlijk een hele de boetegewone binnenzitting. En dat is legendarisch, heb ik begrepen. Hè? Dat is die Café Pelt. Dan moest ze erg die best doen om door naar binnen te komen. Dat is echt zo met de chanslevel zo, up, einde erbij. Maar zo gezellig wie dat Frits. Fantastisch. Elk jaar weer. Hey, en dat ligt het hele op de dinsdagmiddag. En natuurlijk, de dinsdagmiddag zit voor een andere weetschaft, Wijsmans. Dat is de kindercarnaval. Daar is het gaat rustiger. Dan kunnen de kinderen rennen. Dan kunnen ze springen. Dan kunnen ze een beetje goed rusten. Dan kunnen ze rustig rondrennen. En een fantastische vastelovend beleven. Lieve dames en heren, voorziet hij de Schelmen van Heerlen. 6 x 11 jaar is het niet mis. Ze hebben dit jaar Sunsi op Route 66. En dat verwijst natuurlijk naar het jubileum van de Windbühle. En kijk eens wat ze prachtige motoren hebben gebouwd. En eindelijk maken de kinderen van de basisscholen en de papa en de man vertellen. Dat heb ik al een keer gezien. Want we waren in de wagenbouwersloods met de scholen. Met de 6e klasse, die worden op bezoek. En toen heb ik de kinderen ook verteld. Kijk, dat zijn motoren aan het bouwen. Maar dat mag er nog niet vertellen toes. Dan is met giekeren en heel al wat de Schelmen gaan doen. Ja. En ook is het geheim bekend. Die zijn ze, de bikers van de Schelmen. Is het traditie om het geheim te houden, was ze in de optocht thuis? Ja, eigenlijk wel. De veel groepen vertellen van tevoren niks. En het is toch eigenlijk wel het schoonste om echt de dag van de optocht pas dat te laten zien wat ze dat jaar gemaakt hebben. Die Pekskes hebben we nog niet gezien gisteren in ons leeftijd Heerlen. Maar vandaag kunt alles naar boete waar ze die weken lang aangebouwd hebben.
En deze groep ziet er prachtig goed. Even voor het motto, 66 jaar Wink in de kop, 6 keer 11 jaar Wink in de kop. De Winkbulen hebben een jubileum. U bent niet verplicht om dit te houden aan dat motto. Hè? Het is gewoon als ondersteuning, heb je dat goed begrepen? Ja, we proberen altijd een motto te bedenken zodat de groep het steun hebben om daar op te bouwen. Maar de groep is het helemaal los om te kiezen wat ze willen. Dat moet een beetje de creativiteit moest een beetje lu laten, want dat duurt dus bij de vaste lopen. Eigen creativiteit. En dat zie je ook in deze groep. Het zijn de hofduivekes. Een grote groep met een grote wagen, met bonte kleuren. En er is ook een van die wagens die gebouwd werden gebroken in de loods. En ik moet zeggen, het is een prachtig schoene wagen. Ik vroeg me af wie ze hem afgekregen hebben. Daar wordt zo ontzettend veel werk aan. Al die bewegende delen. En lieve dames en heren, toes. De wagen werd volkomen aangestuurd door in een laptop. Want het is totaal digitaal uitgerust. Wow. Met luchtdruk. En al die delen bewegen. Fantastisch wie ze dat gemaakt hebben. ICT ten top. De hopdubbekes. Dus die kan ik bellen als je computerproblemen hebt nog, Toes. Die kan ik bellen. Ja, die hebben nooit computerproblemen. Dat Ja, is maar ik wel, dan kan ik ze bellen dus. Hoerkop van een Vullewink. En dat is ook een van de kijkers daar. Lonneke, Hi! zeg, vier hand een geweldige stemming. Wie is het daarachter eigenlijk, waar die hier vandaan komt? Ja, geweldig. Er zijn super lui langs de kant. Het is echt waar? super. Ja, kijk eens naar het weer. Wat Ja. wil er nog meer? Hey, en kijk eens wat ze dan de wagens liggen. Ja, Bouwen jaar. het vorige week waren de jaar. Ja, Evie. Jongen, jongen. En sliep het nu? Het sliep, Hoe ja. lang? Nee, bij de hoek begon ze in slaap te vallen. Dus, het Prima. was fantastisch was. Goed zo, laat hem lekker slopen, hè. Hoi, hoi. Hallo. Dat was CV Toujours. Met de vastelovensvierster van het jaar 2012. Het Lon Lenen. Die zijn dit jaar verkleed als blonde meisjes. En daarmee brengen ze kleur en spas naar de stad. De volgende groep is Schwab-Ram. En dat zijn de manslu die zich samen hebben gepakt. De pap en de zonen. Ze zijn al 34 jaar, lopen ze met in de optocht. En onder hen is een oud-staatsprins, de Rob van de Bos. En de hele Schwink roest volop de schalenveger van Schwab-Ram. Een strakke, vaste lovenskop. Yes. Het zijn de richtige dandies van Heerlen, lieve dames en heren. Die zitten dit jaar strak in het pak. Oh, kijk eens hier. Hij krijgt iemand, jongens, de wink in de kop. Oh jee. Onder de kap. En kijk eens, oh. Och, dan krijgt het een wink in de kop gespuit. Dat zal ze maar blij met zien. En dat is het schöne, ook in de optocht. De interactie met de lui langs de straat. En ja, als hij natuurlijk het café het Ezeljke geest daar, dan kan ze er natuurlijk van uitgaan dat ze de klos is. Dat ze hier naar vuren moest komen. Ik wil zomercarnaval. Op dit moment is het een heerlijke zonnige dag. Vastelopen zonnig. Ik kijk naar de optocht van Heerlen. En wat een prachtig beeld als je door de orkestrade kijkt.
Hij loopt het sportprogramma in de mannengroep met 32 manslui. Dat wordt Breuker, maar een stuk of 15 jongen. Maar ja, die hebben allemaal nachwuchs gekregen. De zonen gaan tegenwoordig ook allemaal met. En straks krijgen we natuurlijk de dames. Het staat hier vol. Ik heb ze. Oké, wat is een heerlijke optocht onder de heerlijke heren van Demisek? Hoi jongen, we kennen het wel schudden. Kun je dat nog drinken meneer? We zijn schudden. Alleen We zijn enorm in schudden. Kom eens met of met, we moeten wel op te lopen. Oké, en de stimmung, is hij wel je stimmung? Het is zeker stimmung. Maar we moeten hier schudden en we gaan nu Russisch roulette doen. Oké, goed. Wat houdt dat in? Ja, hier van de tour? Oké, spannend. Moet ik een beetje aan En we zien? moeten de blik in de gaten houden. Ja? Ja. Ja. Oh. En dan, vertel. En dan let op. Heerlijk. Dat is toch wel gelukt. Ja. Ja, ik snap je de stimmung eruit. Allah. De Demisek, een bekende groepie in Heerlen. Die grote hit hebben gehad met O Tamara. Zelfs op de landelijke radiozenders nog gedraaid. Wereldberoemd in Heerlen en daar moet de Demisek. We gaan naar nummer 71, Spas in zich. Een groep met bonte kleuren. En we hebben dit jaar geen extra aandacht voor doen. Vorig jaar waren ze ook al in Demisek. Dus hebben we veel alleen maar commentaar gegeven op Demisek en hebben die niet. Dat moeten we vergeten. Dat moeten we even zeggen. Want onder die leden van Spas in zich, daar zit natuurlijk het 11 van de Kommer. En die hebben we op de afgelopen Groenzig over heksen treffen in Heerlen. En zij had dat georganiseerd. Fantastisch feestje. Hey, in ons liefstad Heerlen. Zoals op donderdag het oude wieverbal hebben in Valkenburg. Hebben we weer op Groenzig het heksen treffen. En het wordt elk jaar drukker. Dit jaar op een aantal plaatsen over optredens van slagerartiesten. Andy Kronenberg hoor hij, de dorpsgekken, Paul en Leo. Het was echt een fantastische happening. Hier zijn ze, Spas in zich. Carnavalsvereniging De Stapgasten. De Stapgasten die gaan al jaren tegen de wink in. Wat bedoelen ze daarmee? Trekken zich niks van hun aan? Die trekken zich echt nergens schet van aan. En een fantastische groep die al jaren met ons metgeeft. En die zich langzamerhand ook meer inzetten dan alleen voor de stapgasten. De voorzitter van het feestpaviljoen of Ferry Spiers, die is er ook bij. Een aantal grote vastelandsvierders. Jeroen Maassen en nog een aantal van die knuppelen zal ik maar zeggen. Stapgasten anno 1990. Maar die hebben ze binnen de Vasseloven nog heel erg nodig. Mensen die zich een klein beetje tegen de heersende Vasselovers
in gaan lopen, toch? Duurt erbij. Ja, zoals de vastelovend eigenlijk bedoeld is om te sturen met de gevestigde orde, om zich daar tegen te verzetten. Zit er ook binnen de vastelovend altijd een aantal die het net anders doen, en dat vier dat keer zouden willen eigenlijk. Zo wie die van Demi Sek, die zijn natuurlijk ook zo, die gaan in het eerste uur van ons dit jaar ook geschreven dat we nu meer moesten lachen en dat we nu meer show moesten brengen. Maar ik heb ons uitzondering gemaakt en dan wordt het natuurlijk van Demi Sek. Maar de mensen op voorhand al, dat heeft geen zin. De groep Guido Koenen, ja, het kost niet uitblijven, hè. Het maandketeer, ook even erbij in de optocht in Heren. Ja, zeker. Hartstikke gezellig. Hartstikke mooi weer. Maar ik ben de stationsplaat aan het promoten. Ik kom extra goed zitten, kijk me naar de Marotte sjaal. Ik vind het wat begrijp, want zit er die voor de burgemeester. Want, Kijk, wat is die sjaal dan? Echt van de Marotte? Ja, mooi. Hey, en nu kunnen ze even protesteren dat het zoveel geld Ik ben een echte laanmaker, en ik kom je laanmaker. En komt ze hagen tegen de burgemeester. Volgend jaar komt ze in Zittercarnaval via Ik denk dat het niet gaat lukken, maar de kinderen hem zelf vragen, dat kunnen we aan. Goed, aan! Ja, het maandkwartier ook een heet hanghijzerie en een hele. Wanneer moet dat nu ook alweer klaar zijn? Ja, zoals ik het nu zie, moet dat best wel snel gaan. Maar volgens mij doet dat nog wel een jaar of twee bis dat gans klaar is. Ze hebben nu de plaat gelegd over het spoor en ook richtig opgebouwd werden. Maar het gaat best snel, moet ik zeggen. Ze zijn goed bezig door dit station. Een Spaskapel zien we weer hier verschijnen. Toch weer één. Ik heb hier live muziek dan normaal hebben jullie idee. Kan dat kloppen? Dat is of er meer live muziek in de optocht is. Ja, ik moet zeggen, we hebben een vaste groep Spaskapellen die een hele nacht ronddrukken. Het zit er niet echt veel, niet miserabel, broodspullen, immer gedaan is. Maar dan gaat voor iets nieuws. Dat vind ik veel beter. Carnavalsvereniging Tweedub. We zijn niet met z'n tweeën, maar met z'n vieven. En hier was het motto, 4 zin in de wolken. En kijk eens wat een prachtige pakjes dat die gemaakt werden. Zometeen even terug in de gouden team. Kijk eens wat een gezicht. Fantastisch, zo klein. Mupke in de optocht. Dan komen de E-keurenvrucht. Dat betekent dat in Ekenerveld in het aantal is. De E-keurenvrucht is een groep, een grote groep die al jarenlang in de optocht metgeeft en nog altijd prijzen weghaalt in de optocht. Die hebben dit jaar vieren ze in de tropische windkracht, vieren ze de vaste lopen. Dit kader van ons. De E-keurenvrucht kunt geraaf aan de carnavalsvereniging de E-keuren op het Ekenerveld.
dat is natuurlijk de vereniging van Rob Dijks, onze collega-commentator op straat. Dit jaar, het laatste jaar, dat de Rob als president met de e-keuren metgeet. Hij gaat langzamerhand het rustiger aandoen en plaats maken voor opvolging in het Ekenerveld. Ik denk dat dat wel een gemis gaat worden als de Rob daar niet meer vooraan staat. Ja, dan stond ik heen met de e-keurenbrug en de John Reinders. John, tropische windkracht willen brengen met de e-keurenbrug. Ja, dat klopt. En vanuit het Ekenerveld proberen je tropische sferen hier naar de stad te brengen, vanuit de wijk. En ja, volgens mij lukt dat wel met dit weer. Net. Ja, dat dacht ik. En daar is Stijn ook metgenomen natuurlijk. Dus ik ken en jong genoeg beginnen en dat vind ik net leuk, dus dat ja, ken ik me kapot aan. Goed zo, dat ziet er fantastisch uit. Oh ja, Allah! En daar staat daar de prins van het Ekenerveld, de Dick van Wielie. 2 meter lang, stikt overal bovenuit. Is ontzettend handig als iemand zoeken is. Veel Dina van de wagen af als ze daar bovenop zit, zo goed is dat. De filterwagen een beetje klinkt goed, maar kijk eens wie ze gooien. Hierop zit natuurlijk de jeugdprins Robin de Tweede en het blonde meisje Chelsea. Een bloeiende vereniging voor het Ekenerveld, die zich ook hier in het centrum van Heerlen laten zien. Altijd paraat. En aan boord is natuurlijk de Chris Hunjet. Dit jaar goed gereikt door Poefel Moefel. En dat is zo wie 4 voor zilver van de gouden ezels uitreiken. Doen ze dat bij de e-keuren met dat Poefel Moefel. En Chris is al jaren zetten zich in voor jeugdcarnaval. Hoewel hij nog niet echt weet dat ze een strikskop moest doen. Maar ja, dat zal hem wel vergeven. De Poefelmoefel is hem werkelijk dik verdiend. De e-keuren doet het Ekenerveld. Even een opname. De streo's met krentenbollen en snuits. De wagen van de e-keuren. Er werd flink gestrooid en gegooid. Er dik Willy in beeld. En hij komt voor met de ZG-jury alaaf. Kijk eens daar. Zo moesten vastelopen het lieren vieren in ons liefstad Heerlen. Ze hebben dit jaar fantasie pakken. Vorig jaar waren ze nog onderdeel van de e-keurenbrug, maar dit jaar zijn ze apart in de optocht met. Allemaal spas en plezier vanuit het Ekenerveld. Nummer 80, CVBI geraapt. En de hele ezel is al 66 jaar oud. Zitten motorezels van Route 66. In het jubileumjaar 6x11 jaar van de windwielen. Van Heerlen.
laatste keer. Jullie kan zien als het oude doos op deze fiets allemaal met Esther Sterren de Wallenstraat. Nummer 81, de baanbulen. Onze piloot kroeg de wink in de kop en had ons de hele optocht gedropt. Schön dat ze de groep hij in hele gedropt hebben om heen mee te lopen in de optocht. En de lu langs de kant te amuseren met die prachtige kleuren en schöne muziek. Ik doe de slager van Heerlen van dit jaar trouwens op de achtergrond. Ja, die slager van Heerlen is dit jaar van de dorpsgekken. En dat is een liedje blij. Ik ben zo blij, ik ben gelukkig. En dat past zo goed bij het liedje blij, want we zijn zo blij. En een beeld ziet voor het Judith van Rooyen. En dat had afgelopen jaar met het jubileum van ons in het wijkenfeest, had dat de hele baan gemobiliseerd. En ik moet zeggen, die komen met 2 harmonieën naar binnen, hij in de tent. Met zeker 400 lu. Fantastisch wie ze dat op de hele baan voor elkaar gekregen hebben. En dat wordt allemaal te danken aan het Judith en de Mike van Beek. Super gedaan. Nou, de Stimmung ist jetzt ganz schön üblich. Wie hat er das vor, was der auf die Stimmung direkt so hat? Nou, veel slapen, veel drinken, veel plezier maken, goed eten. Mooi. En dat wordt het. Ah, dat horen, nou, dat lukt goed. En de zon, hè. Dat is wel heerlijk. Ja. Mooi, geniet van de optocht. Dat doen we. Oké. 7 capiches dit. En het is een steeds kleiner werdende groep. Besteed doet 3 families. Doet het Bekkerveld en Welten. Die lopen op maandag met in Welten de optocht. En dinsdag doen ze de likstoet hier in Heerlen. Ja, die hebben dit jaar al 66 jaar de wing in de kop. Maar ze hadden nog kunnen vangen. We gaan eens kijken wat dat allemaal betekent. Jongenzaak. Echt rijke stieren, ook vanuit het Ekenerveld zie je niet. Nog Huub de Mark en nog wel. Wie gaat dat zo als ze zo door die schroten loopt? Het is super hè, Rob. De hele optocht is ieder jaar weer super en dit jaar wel weer heel geweldig. Het verwachten we het weer. Beter kost gewoon niet. Het is super hè. Hey, en als meetje, hey, wie is dat? Sehr schön. Also ich muss nur sagen, top, top, top. Das hast du sehr schön gesagt. Also noch viel Spaß. Okay, noch viel Spaß. Tschüss, Allah, hello, hello. Dit zijn prachtige pakken wat we hier zien. Welke groep is dit? Is dit al carnavalsvereniging hier en daar? Ja, ik denk dat dat die 12 meetjes zijn die bij Cirque Soleil uitbeelden. Prachtig circus overigens, Cirque du Soleil. Ik heb het een aantal keren mogen zien. Het ziet er schitterend uit. Als ze dit, zeggen hey, dat ze bij Cirque Soleil niet binnenkomen, dan daarom hebben ze maar hun eigen circus gebouwd. Nou, ik moet zeggen, hij kent Cirque Soleil absoluut niet aan tippen. Fantastisch chic. Zie je hier en door. Ah, er is er weer. Upke. Ja, ieder jaar is weer met hem terug in de carnaval. En die hebben altijd gehad met een bus
Of dit jaar hebben ze gaat met zwammen. Zo'n optocht is natuurlijk fantastisch, maar wie ziet de rest van de dag eruit voor u? Ga er vanaf en toe Op de ringletten, hè? op de rug laten. Vertel eens. Outlaatservice is outlaatservice. Dus de lui moeten zich opofferen voor Anger, hè? Dat is een vakman, hè? Ja. Zo. En de optocht, wie is de stemming in de optocht? Geweldig. Ja, wie immer, hè? Wie immer, gezellig en goed. Goed, geniet ervan. Doei. Ton Kuipers is net in gesprek met ME. De Party Slammers zijn niet ook komen. Dat is een wagen met flink veel geluid, denk ik. Ja, veel geluid en veel zwaam. Maar ja, je hebt dit jaar Chinese draken die ze bestrijden. En dan huurt natuurlijk zwaam en vuur uit de moe van de draak. En ik moet zeggen, het is ook gezellig druk hier op het Pancratiusplein. En dat is het hele, het zit echt rijen dik. En die vult me best op dat er ook best veel lui verkleed zijn. Ja. Dus, dat is wat ik net al zei, dat hebben ze niet altijd die optocht. Hè. Dat is heel veel mensen dan toch niet verkleed of alleen maar met een speldje op of met een heutje. Maar hier zitten ze mooi uitgedost en dat is alleen maar leuk voor de mensen die ook metlopen. Die daar, ja, sommigen zelfs sinds augustus mee bezig zijn geweest om een wagen te bouwen. Dat die dan rijkelijk beloond werden. Ja, het is natuurlijk zo dat veel lui op te komen kijken, maar dat meteen nog het moment aangeriepen om daarna te blijven hangen, Ja, te blijven dat is vlekken. erg ook natuurlijk. En dan natuurlijk deze dat in hele helemaal verkleed. En daar kunt de carnavalsvereniging het lopend buffet. En die komen van Welte, zijn afkomstig uit de scouting van Bekker Welte. En die hebben dit jaar Waterwereld. Het Spas en Gauzin duiken 4 van vastelavond in. Een prachtig mooie zeemiddag. En de groep die langzamerhand ook aan het groeien is met een aantal kingers die erbij zijn. Vorig jaar houden ze nog prijs in de optocht. Dan moest je zich voorstellen dat dus al die pakken die zijn zelf gemaakt, die zijn nergens gehold, die hebben ze zelf inneemt. Dat kan je ook zien. Wieveel oorwerk erin zit. Ik ben van een paar mensen die het leuk vinden om te doen. En dan voor alle moppen zo'n plekje gemaakt. Dat is zeer bewonderenswaardig. Ja, er zitten heel veel groepen die doen zich ontzettend vernuiten. Die zijn er al weken, monden van tevoren bezig ermee. Maar ja, de final touch is meestal de morgen van tevoren. Ja. Dat ze nog moeten aanmaken. Maar kijk, de ding bieden bij de prijsuitreiking ook nog dit soort dingen. Door ja, hoeveel is er zelf gemaakt en hoeveel meter is erin gestoken. Wat zijn de pijlers? Ja, ze hebben een aantal categorieën waar ze op moeten jureren. Natuurlijk een stukje van ja, wat beelden ze uit en wie beelden ze het uit. Maar het gaat ook om een stukje detail. Wie had ze het opgepakt? Hoeveel werk is erin gestoken? En een belangrijk stuk dit jaar is ook de presentatie. Ja, dus er toch genoeg showbiz. Wie dat zich presenteert. Want ik zeg altijd, de optocht is voor 2 groepen. Dat is natuurlijk voor de lui, die komen kijken, maar zeker ook voor zichzelf. Maar dan moest beide groepen moesten wel verzorgen. Je moest zelf spas beleven, maar ook de lui langs de optocht de spas geven. Weer bij de vastelavontuur. Oh, kijk eens aan. Rood-wit, de kleuren van de windbulen. Ik denk dat dat de nieuwe generatie is. Oh, maar wacht eens heel even, die kan ik wel zo met lopen in mijn Slego. Rood-wit. Sorry. Ja, maar dat zit... Nee, dat zit niet. De nieuwe generatie, dit zijn de Scherpkes. En die hebben het motto Gone with the Windbulen. Zo niet het thema van de film Gone with the Wind. En die hebben ook een eigen prins bij zich, Prins Rick, de eerste. Ze zeggen zelf dat ze een groeiende groep vrienden zijn met de tweede generatie spasmakers. Voorop, prachtig mooie pakjes. Kostuums van wel eer. De Scherpkes. En de wagen is
is nummer 91 van Zeelude Graasvreters. Moet wel de Benzeroor. Het kutvuur voor het damesteam van de RKVV Weltania, de voetbalclub van Welve. Vliegeniers. Hand op Herretje wink in de kop. Door Tsunami via door Hele. Ja, dan zit hier als Hele natuurlijk Groeitjob. Het 4 over 2 jaar. Hey, het glazen huis op het Patriciusplein hebben we staan. Een topprestatie om dat voor elkaar te krijgen. Het glazen huis naar Limburg. Arendt bij me en Theo Arendt vroeger bij de Duitsers zit en nu als solist als Einzelgänger. Al 52 jaar. Vanaf 63. Mijn leven God en nog immer leuk. Nog helemaal leuk. En ik denk vooral dit jaar, of niet? Dit jaar zie ik nog 66 jaar. Ik had het begin met gemaakt van de windmeulen. En ik ga nog zo lang weekend met. Oké, en wat stelt het eigenlijk vuur? Wat zijn eigen makkers? Dat nog niet, maar op 66 jaar windmeulen. En dat don't vergeet, samen met die. Veel plezier nog. Kijk naar de grote optocht van Heerlen, de grootste van Limburg. Met 200 deelnemers in totaal. En we zitten Pino op de helft op deze zeer zonnige Vastelovens Zunnik. Zoals het eigenlijk ook duurt. En dan kunt de wagen van de nieuwe generatie. En na 66 jaar zijn ze er altijd nog bij. En zie, voor de steampunk tijd en vliegmachine. Ze hebben zich weer fantastisch laten invallen met een prachtig bewegende wagen. In de hele Vastelovens optocht. En in die 28 jaar hebben ze al regelmatig gepresteerd om de eerste prijs met een hoes te nemen. En ik denk dat dit zeker op het gebied van techniek zeker weer een goede kanshebber is. Misschien hadden we het al gezien, hè? Dat is een wagen dat besteedt uit een combinatie van 3 aanhangers. Dus in totaal 4. Prachtig wie ze dat in één geschoesterd hebben. En de stimmung stroolt er vanaf. De nieuwe generatie is de vereniging die destijds gestart is met de tructocht op dinsdagavond, de lichtjesstoet zoals ze nu heet, de lichtstoet. En hij komt voor de Joeks-familie. En ze hebben wingvangers wie zich richtige wingbulen. Zo wat een wingbul richtig is. De Tim begint te lachen, maar wingbulen, maar weet toch wat een wingbul is? De windmüll is in de ballon. Als er een priks is er niks meer nu van. Veel wind erin. Ja. En een richtige show. Zonder veel inhoud. En dat wordt van oorsprong natuurlijk de naam van de Herrliche Vastelovens Vereniging. En dat doet voor Iran. Want we brengen natuurlijk altijd een feestje. Maar dat is altijd met een lach en een traan. En natuurlijk met genoeg verwijzing naar de kolder. De Vastelovens zo schoon maakt. De Joeks-familie.
prachtig chic. Die manslie met die winkvangers. En de dames schoen en chic en elegant. Met het parapluutje. En die hand prachtige rokken aan. Ik vroeg me af hoe ze daar vanaf de kroegen met binnenkomen. Nou, dat is een hele goede vraag voor ze stelt, want als je om de her kijkt, het steekt hier bom en bomvol. In Heerlen is het vandaag te doen. Als je dit vergelijkt met een aantal jaren geleden, nou ja, laat maar zeggen, vorig jaar, dus het groot wordt. Wordt ook druk, maar vandaag is het echt raadzaam om op die te komen naar Heerlen. Wil ze zo meteen een café, of wie Gerrit zegt, de Wiertschaft nog binnen kennen. Maar dat is het geluk. Als er zo goed weer is, dat ze natuurlijk boeten ook fatsoenlijk vastelovend kunnen vieren. En dan is er een aantal groepen toch wel met de kerkjes, met muziek boeten blijven staan. En de kapellen ook boeten langs de kroegen trekken. En liever boeten blijven staan. En dat is uiteraard het paviljoen, daar kunnen 2000 mensen in. Werd het altijd door de Winkbulen beschikbaar gesteld, het paviljoen, of hoe werkt het? Nou, allemaal geen angst, hè? Maar wel Allemaal geen angst. allemaal carnavalskijk. Allemaal carnaval. Ja, afvrouw Olivier. Allemaal helemaal raadgek van de carnaval. Eigenlijk is in een keer per jaar te weinig. Maar ja, we moeten wachten. Niks aan te doen. Maar dan gaan we ook echt 4 dagen helemaal los. We zitten zo in de optocht, het zit de stimmung goed erin en lukken lekker dun. Het is geweldig. En we hadden het filmpje erbij en een stimmung en een drukte langs de weg. Dat wil je niet geloven. Echt geweldig, geweldig. Niet van de optocht. Dat doen we zeker, dat wel. Hier even terug naar het paviljoen dat hier dus staat. Het werd door de Winkbulen hier neergezet of een stukje achter? Ja, de Winkbulen hebben een paar, volgens mij 13 jaar geleden het initiatief genomen. Intussen werd het georganiseerd door de stichting Piefpaard heel laat. Maar ja, dat zijn eigenlijk grotendeels Winkbulen die daar hingen sterken. Die dat elk jaar weer voor elkaar krijgen. Ik moet zeggen, zo'n topprestatie. Omdat hij er elke keer neer te zetten. En waarom hebben ze dat gedaan? Wordt het vooral het idee van in de cafés zit het te vol, we hebben nog meer plek nodig? Nou, 13 jaar geleden was het geval dat de Schouwburg toekwam, vanwege de verbouwing. Ja. En toen hebben de Winkbulen samen met de horecaondernemers op het Bagratieспlein gezegd van, dat moeten we eigenlijk naar het centrum halen, dat moeten we naar onze plein halen. Ja. Samen, gemütlich bijeen. Zeg Jacqueline, dat had wel een bijzondere naam, hè? Ja, Wie is dat? Zemlich Fabrieklich. En waarom? Dat we Zemlich Fabrieklich zijn. En dat het ons wel eens onderweg soms niet zo weer met vliegen. Maar, een miljoen. Oké, en wat ben je er nu uit? We zijn nu 2 uur, dat is op leeftijd ohne pensioen. Oké, dus je gaat niet meer de log in? Nee, u niet meer. Oké, dat zou ik maar niet doen. Ga maar lekker carnaval vieren. Hallo! Ja, deze groep, moet ik even kijken, vol ornaat. En die hebben zich verkleed als Lego-mannetjes. En die bouwen en slopen voor een nog mooier Heerlen. Alles te maken ook natuurlijk met Maankwartier en alle verbouwingen die hier grond zijn. De facelift voor Heerlen. En ik denk dat dat ook te maken had met de nieuwe Lego-winkel die in het Loon zit. Natuurlijk, ja. Een grote Lego-winkel in het Loon geopend. Ja, en dus die vragen zich natuurlijk aan, komt voor bouwen of komt voor slopen? Het grootste van Europa gaat het leren, heb ik begrepen. De grootste Lego-winkel wat er de grootste Lego-winkel van Europa. Maar die vragen zich af, bouwen, slopen. Ah, laten we maar gewoon op te lopen. Dat is veel gezelliger. En dat is liefst dat Heerlen. Nou, kijk eens hij. Oh ja, mag ik achterop? Oké, hij vertel eens wat er zo bijzonder is aan de optocht hier in Heerlen. Ja, het is het beste van heel Limburg natuurlijk. Hoezo dat? Ja, zie je dat niet? Al die kleuren en al die oude lui die al 66 jaar meegaan. Dat? Ja. Ja, en de zon. Wacht nog. Laat me gewoon een beetje vasthouden. Ja, nee. Van alles vasthouden. Ja, dat! Joehoe!
dat wees al 66 jaar. Born to be a Wingbühl. Want dat is het thema van dit jaar. 6 keer 11 jaar Wink in de kop. In verband met het jubileum van de Wingbühlen. Ze hebben het grootst gevierd met een jubileum weekend. Waarbij ook alle weken van Heerlen worden goed genodigd om er een groot feest van te maken. Of eerder week apart hè, en hun eigen helden te laten optreden. Om die mensen nog eens een keer in het circuit te zetten. En verder is natuurlijk dat prachtige concert. Ploem meets Kniepa, of Kniepa meets Ploem. Met liedjes van Darwiel Kniepa uit Heerlen en Nico Ploem. Legendarische zanger uit Kerkrade. Dat concert krijgen we morgen trouwens op de radio te huren bij L1 vanaf 2 uur. Dinsdag 2 uur het concert. Kniepa meets Ploem. Absoluut de moeite waard om dat te beluisteren. Prachtig opgenomen. Ja, en we hebben hij in beeld. Een ontzettend chique groep, een grote groep. En die komen van het Bernardinus College. Hey, een van die gerenommeerde onderwijsinstellingen in ons liefstad Heerlen. Die hebben eeuwig trui aan onze ESO. Die bestemd dit jaar 100 jaar. En zijn in november onderscheiden met de allerhoogste vastelavondsonderscheiding van Gouden ESO van de Wingbühlen in 2014. 100 jaar besteedt deze school. Die houden een prachtig feest op het sportveld van het Bernardinus College. 4 grote tenten houden ze op staan. Een Remi-Demi programma. En een grote reunie. Ik moet zeggen, ik ben zelf ook geweest. En ik heb collega's van vroeger gezien die ik echt al 24 jaar niet meer gezien hadden. Dat was fantastisch. Chique avond wordt dat. En die kosten die allemaal nog? Ja, die kosten ik allemaal nog. Ja, ik ben de bekende Heerlen. Ah, zo. Dus dat geeft nog wel. Als de Opperwingbühl is natuurlijk bekend. Tegenwoordig niet alleen in Heerlen, maar in ganz Limburg. Ja. Jo Jansen komt net even op de afgelopen de bassist van Under the Never. Daar loopt hij ook met in deze stoet. En we dan even wat weer ook hier in Heerlen. Het jaarlijks afscheidsconcert heeft gegeven. Deze transneet gisteren, zoals het normaal is, op vastelavond zaterdag, maar een week ervoor. Het Tonka, die hij erop getrooien. Maar ook Ton en Henk van de Jansen Baggerband. Heel mooi optreden van Under the Never, die sowieso ook een jubileum hebben. 33 jaar bestaan ze. En de gouden narrenkap hebben gekregen. Dit jaar veel jubilea. Bernardinus. Het valt wel op inderdaad, joh. Under the Never, Wingbühlen. En ik heb ook in de optocht een hele groep gezien die toch jubileum hebben dit jaar. De straten werden een beetje schoon gewerkt. Dat vind ik sowieso altijd zo prachtig. De gemeente dat die ieder jaar weer enorme best om alles hier op te ruimen. En heeft er op tot 1 uur getrokken. En dan ligt dan weer overal confetti en sluits wat doet de wagen weer geholpen natuurlijk. Jongen. Hé, wat zit hier aan doen, hé? De straatwegen. Ja, ik denk goed, er zou rijden, dus we moeten dat het een beetje proper is hier. Maar. Dames en heren, Paul en Leo, bekend u en hij geeft toe alleen in de optocht met Leo. Ja, allemaal met de chef, kameraad van me in de optocht, chefrijders. En we maken het een beetje proper en gezellig natuurlijk. Is dit Heerlen op zijn best? Ja, goed, kijk, het is ook gewoon verdiend. Hoef maar zoet te staan, lukt vanzelf. Goed zo. Even kijken, dat staat niet in het formulier, maar dat is traditie. De Leo van Polen, Leo, schreef zich nooit in. Lekker pers leggen met de vastelavond, dat huurt erbij, dat moet ook. En dan geeft dus nu als Mr. Proper. Altijd een hele rare reclame gevonden trouwens, dat mannetje. Vertrouw je hem nooit heel erg. Het ziet er zeer eigenaardig uit, maar prachtig goed gebeeld op deze weer. Leikulas en de chefrijders. Komen uit de carnavalsvereniging Kappes. En ik moet zeggen, Kappes die bouwde vroeger altijd in het blommenschuurke van de Cole Frans. En daar is ook een liedje op gemaakt van Paul en Leo. Ah, dat moet ik niet zeggen. Ja, juist. een van de leukste vastelavondliedjes uit Heerlen. En herkenbaar denk ik voor heel veel mensen die met hun aan de optocht. Want wie kiezen de wagen nu weer uit de stuur? Als ze net niet de goede afmeting hebben gemaakt. Nummer 102, die jongen van Welte. 4 vegen door stip uit de lange Jan. Zodat er hele link weer goed door kan.
schoorsteenvegers. Nu ga ik even kijken. De spasvogel. Dit zit de spasvogel van de hele baan. En ze hebben dit jaar de vlegers. De Sasvleugel, carnavalsvereniging de Sasvleugel. 48 personen, bestond 13 jaar. En die komt de hele baan. En ze zeggen met 66 jaar, wink in de rug, zien weer ze vliegen. Ze vliegen net op de hele wink. De winnaars van de Golden Duivenkap. Nummer de 9, 3 met deze klassieker Tantani. Kijk Tim, en dat bedoel ik nu. Dat ze het publiek moest amuseren. Ja. De optocht steekt even stil. En dan mag ze gewoon in de Polonaise op straat. Zo moet het vastelovend in de optocht gebracht worden. Amusement. Zichzelf amuseren. En de lui langs de kant daarbij betrekken. Fantastisch. En nummer 104, de hingste van de hele baan. Hier Hunter Wink in de rug. De groep wagenbouwers van 45 personen. Inmiddels is minister Ronald Plasterk even zich gewoon zitten hier. Daar is het natuurlijk weer gewend om zo lang moeder te staan te kijken naar groepen die voorbij trekken. Daar heeft zich even gewoon zitten met een krentenbol. Ja, maar ja, dat is natuurlijk gewend. Dat is de minister van Binnenlandse Hij Zaken. moet veel zitten, ja, maar daar zit veel. Ja. En Limburg is natuurlijk voor Den in Den Haag een beetje boeteland. Dus ja, veel indrukken. Maar een beetje wennen. Maar de hingsten bouwen al jarenlang prachtige praalwagens. In de loodsen op de hele baan. En tegenwoordig bouwen ze een kerkbouw en een grote loods. Prachtig wat ze dit jaar in eigen geschoesterd hebben. Een grote wagen, maar ook zieker. Niet op zijn minst ontzettend chique pakjes. En daar is waar hele ook Riegen is.
Maar die groepen die toch in een wagen bouwen, maar dan ochtend menen met 40 of 50 man met te lopen. En daar prachtige pakjes te maken. Vroeger worden hele vastelovensdorp toch eigenlijk bekend vanwege de klonen. Voor de ruiken, zo wie we vroeger de klumpjes houden. Maar tegenwoordig zie je veel grote wagens met ontzettend gekleurde groepen. Grote, kleurrijke groepen. Ja. Hallo. Hoi. Vertel eens wie jullie tijdens de optocht. Goed? Ja. Leuk. Wat is het leukste dan? Ja, al die lui en gewoon carnaval vieren. Carnaval. Wie viert zo het leukste carnaval? En waar? Ja, hij in Heerlen, in de tent. Ja. En de tent? Ja. En wat is er dat doen dan? Ja, feesten, carnaval vieren. Dus wie ziet het programma deze nog in Toulouse? Ook nog Heerlen. Ja. En weer carnaval En vieren. de carnaval vieren. Echt carnavalsfeest. Ja. Heerlijk. Vind ik zo Anna. Ja, we hadden het net over Ronald Plasterk, we hadden het over Paul de Pla, maar er lopen nog veel meer bekende Heerlenaren rond. Eén daarvan is Paul Munsterman. We zoeken net als in de compaan Leo in de optocht, maar Paul natuurlijk van Paul en Leo. Is ook ieder jaar hier te vinden in ons café, want eenmalig hier in Heerlenstijd. En Paul, ik wil hier leggen, wat ik weet, hingen in Hergotsvot. Het zit er weer op. Je hebt weer een geweldige show gegeven. Wieveel dagen achter elkaar alweer? Dat worden er drie jaar hingen in. Ja. In het cultuurhuis in Heerlen. Dat is een soort revue, hè? Zo mogen we het omschrijven. Ja, het houdt een beetje in het midden tussen een revue en een beetje cabaret, een beetje toneel, een beetje van alles gaat. Maar ja, een leuke formule en sneed heel erg leuk aan, dus we zijn er heel tevreden mee. Dit jaar alleen niet het LVK, sowieso op de Parkstad gewoon niet te vinden. Merk je het nu meteen ook in die optredens, het aantal optredens bijvoorbeeld? Dat ze minder geboekt of valt er met? Ik denk dat dat op termijn wel zo is. Daar moet ik gewoon heel eerlijk en realistisch in zijn. Dus op dit moment alle verenigingen, en zeker in zo'n lang seizoen, hoort er rekening met het feit dat ze het geld maar een keer kunnen uitgeven. En ja, als ze een keer Beppie of Erwin of Big Benny wilt hebben, dan blijft er voor de rest weinig over. En dan wil ze de toppers uit het LVK trekken. Ja, dat horen we hier dit jaar niet. Eigenlijk is het een indirecte vraag, moet ik gewoon bielappen? Moet ik dit gewoon gaan geven dadelijk? Ja, Pelske. Ik heb er dadelijk aan. Dat is lekker. 200 groepen die meedoen aan een optocht, is het lang genoeg of te lang? Ik vind het geweldig. Het kind mij niet lang genoeg. En ze zijn al vreugd begost. We hebben geweldig weer. 2 keer 6 graden bij 66 jaar je Wingbulen. Ik vind het fantastisch. Heb je al vanaf nummer 1 gezien trouwens? Ja, wat ik bezat bij mij in de straat. Oh, ik wou ze eigenlijk nog een keer laten lopen voor ik, omdat ze zeggen ik kan me niet lang genoeg door. Dus. Dat mag van mij. Nou, dan gaan we dat zo meteen nog een keer doen. Prima. Ja. Veel plezier, Paul. Tot straks. Hey, hartstikke bedankt. Ja, kom eens kijken, hé. Wat hast du allemaal heen staan? Het ziek, waar? Een ramme zieke kar. Ja, maar het is een lesplankje van Heerlen. Ja, stop eens even. Kom, kijk eens, wat? Ik heb het hem daar. Dat is de batteraf. Dat is onze stadsprins. Met de batteraf. Oké, en dit heet, dat vond ik wel leuk. Dat is het weer. Op een af. Ja, dus zo gaat zien van minister Plasterk. Hij gaat dialect in de formulieren. Hè. We hebben nog een cursus zo goed geleerd voor die lui. Die wordt niet van hier komen, dus dat kan allemaal goed. Heel erg leuk. Leuk bedankt. Hoi. En leuk op dat het leersplankje vond ik toch wel de foto van onze Stolzoek Lustigheid met de betiteling in de batteraaf. En ik moet zeggen, dat kind zou wat zeggen, jongen, wat zit van hem een squid geweest deze week. Het schiet overal zo spontaan op af. Had een smile op het gezicht. En een richtige jubileumprins voor ons Wingbulen. Nummer 108. Totaal los. En die doorstaan al 6 jaar de hele schwink. Ze gaan over de 60 keer met in de auto. En had zich dit jaar weer laten invallen. Wat ruikt heel lekker. Vertel eens. Ja, we stellen ook parfumbuur. We hebben allerlei parfumbio's. Heerlijk. En verschillende keurtjes of Ja, dezelfde. we zijn Chanel. Chanel nummer 66. Want het is 66 jaar Wingbulen.
Mooi. En wie lang zijn er nu al mee bezig? Hoe lang hadden we carnaval in de kop? Al vanaf de zomervakantie, dus vanaf september denk ik. Heerlijk. En is het weer goed, al het werk? Ja, zeker. Ja. Vooral met dit weer is het zeker weer. Oké, fijn. Met Leonie Frisse van de Wouweleren. Twee van die dames hebben dit jaar ook voor de eerste keer metgedaan met het slagerconcours in Heerlen. Super dat we wat met Jongbloed erbij hebben op het slagerconcours. Ze hebben ook een prachtig liedje. Chanel nummer 66. Ach, ik stink nu al. Boah. En daar kunt er Einzelgänger. We gaan luisteren naar de Rob Dijks. Jo, hij had voor Pierre Vijgen als Einzelgänger, maar dat is gevaren hu. Ja, ik heb zoveel attributen bij me. Ik heb het 11-jarig jubileum en ik heb alle kloemelen van de laatste 10 jaar erop gezet. Dus ik ga nu niet als Einzelgänger te voet, maar volgend jaar ga ik weer te voet. Ja, een geweldig idee. We laten de wagen nu langs gaan en ik ga voor kijken wat ze allemaal gedaan zijn de laatste 11 jaar. Hulp ze me even eraf. Dankjewel, allemaal. Ik denk dat MSC hier in drupjes handelt en een goede businessken hebben in Heerlen. Want ik heb al verschillende stemmen gehuurd die nu al op zonnig helemaal voorop zijn. Ja, het wordt een lang seizoen, hè? Het is een afmattingsslag. En ik moet zeggen, we hebben onze hooglustigheid gisteren gelukkig op 10 heen gekregen. Het wordt een beetje lastig. En ik kan niet zeggen, het wordt nog veel lastiger om mij naar hem te krijgen. De gisteren natuurlijk al op die als laatste. Dat is opperbingbuur, dus ja, die moest wachten dat iedereen in bed ligt, toch? Nou, dat niet echt. Ik heb me toch wel een beetje ingehouden. Ik zou dat gebruiken als excuus. Ik zou dat gebruiken als excuus. Ja, nee, ik moet zeggen, ik hoor eigenlijk gisteren op het moment om de hoest te gaan, maar toen had ze gezegd van, hij had ik het ook voor al die weken gedaan. En dan ging ze toch niet naar hem. En die jongens van de Rot van Helle, die lieten me nog niet gaan. Ik had gelukkig 3 keer de jas moeten daar gedaan, dat is verschrikkelijk. Maar het hoor ik weer gezellig in Oostelen. En kijk eens daar, daar zit mijn dochter en mijn zoon der kas. Chic dat die er weer bij zijn, dit jaar, in de heerlijke optocht. Wat is het toch chic om die weer voor mij voorbij te zien komen. De chique frieken, dat zijn een aantal dames van de shootermannen. En ik ben zelf ook een keer met geweest met de shoot en sinds dit gaat mijn vrouw met de groep van de chique frieken. En die hebben dit jaar de Pierrot met spas in de kop. Prachtige schoenenpekjes die ik eigenlijk ook nog niet gezien houden. Dat hong daar ergens aan met een kleierhaak, maar nog niet in totaal gezien. Ze zit er fantastisch op. Chapeau dames. Helaas zit de prinses, die koest er niet bij zijn. Die zit helaas ziek in bed samen met de adjudanten. Ja, dan moeten we gaan doen. Ja, op die vrouwlie is erbij. Vrouwlie. Goed, allemaal, kom naar mij, kom naar mij. Goed, dan Gunvor. Goed zo, dan Gunvor. Veel wetenschap weten, wie heeft de prinses? Jonne en adjudante Kim. Oké, op 3 heel veel wetenschap, ja? 1, 2, 3, heel veel wetenschap! En kusje. Dat moet toch wel lukken? Ja, zeker. Er vanochtend weer bij. Zeker. Komt helemaal goed. Dat is zeer leuk, hè? Rie Dik stond ze hier in Heerlen om te kijken naar de optocht. En dat ziet er echt werkelijk fantastisch uit. Als ik op die tenen kon staan, dan ken ik de bocht zien hier in de straat. En ook daar staat het nog helemaal vol. Op het Pancratiusplein, daar zijn we namelijk in Heerlen. Tegenover het paviljoen. In de buurt van Fred Spelt, Dinzig, de binnenzitting. De boetegewone binnenzitting werd gegooid. Ja. En we zoeken juist natuurlijk CV, de rebellen van Groot Genij. Ja, hun prinses, Dionne, is krank. Ik kreeg vanmiddag al de berichten ervan
of wanneer de paardenmiddel houden om dat weer op de been te krijgen. Ik vind dat niet zo Dan zielig, kunnen we hè. natuurlijk ons best voor doen als Wingwillen. Dames, amuseer dich en dan vliegt dat hele. Ik vind dat niet zo sneu. Ik zit het wel eens op Facebook voorzien. Mensen die al een heel seizoen bezig zijn geweest om naar de Vasteloven toe te leven. En dan nu de broekje krijgen omdat ze huis in een café zijn geweest. Zo'n beer van hand tot hand rijden. En dan gewoon die bacteriën allemaal gaat sneller en die liggen dan allemaal toe. En die kijken misschien nog gewoon naar de televisie. Dus iedereen die krank is, willen we heel veel beterschap wensen vanuit hier. Met kallen over deze optocht. We zien altijd die 1 minuut wat je ervan vindt. Gebruik dan even hashtagje hele 14. Hele 14, hashtagje hele 14. En dan kennen we dat nog aan de hand. Morgen vroeg dus. Morgenmiddag. Woensdagmiddag. Kunnen we dat allemaal eens rustig gaan bekijken wat je erover hebt geschreven. Ja, doe laks wel Hans, maar ik kon vanochtend echt nog niet kijken hoor. Ik denk dat ik hier blijf plekken. Ja, langzamerhand werd er een traditie. Die dames en heren Limburg, dat er tip. Hey, hele vastelovend viert. Ja, dat is wel waar. Ik heb een hotel besteld en alles, ik blijf hier. Van nergens meer. Maar we hebben niet alleen een hele chique optocht. We hebben ook een hele gezellige vastelovend. Hey, een hele... Toetermuzika met nummer 113. Het wordt een beetje doorheen allemaal, maar nu lukt het weer op volgorde. Met een raket in UFO in maat, maken we de optocht in vaart. Futuristische pakjes van Toetermuzika. En ik zie hij ook de persfotograaf Luc Lodder rondlopen. Hij is aanstaande dinsdag is jurylid van een van de jubileumactiviteiten. Want we hebben de Lu bij hele opgeroepen om foto's in te sturen naar onze website www.kiekmich.nl. Daar willen we foto's zien van het jubileum. En voor Luc gaat dinsdag samen met Sander Linse en Pascal Moos die foto's jureren. Zodat we die op kanaal dinsdag ook eens bekend kunnen maken. www.kiekmich.nl. En dit is ook gewoon voor een stuk archivering denk ik toch? Dus we kunnen het namelijk eerder jaar gaan doen of hoe lang doen we dat al? Het is het eerste jaar dat we dat nu doen. Het is speciaal voor het jubileum hebben we dat in elkaar gezet. Maar dat is ook voor volgend jaar bijvoorbeeld. Want zo kunnen ze natuurlijk wel een archief krijgen. Ja, kijk, als we een hele eigen gaan doen wat een succes is, dan gaan we daar altijd mee door. Dus een beetje afwachten wie dat ze het oppakken. Kijk eens aan, krijgen we het rastakluren. CV Noos Chaos. Met de wing in de veren, wat vier dit jaar als Indianen moeten kleren. Prachtig, schoenpakjes. Dat zussen tegenwoordig niet meer zoveel, die cowboys en Indianen. Ja, dat klopt. Vroeger worden het eigenlijk altijd dat langs de optocht stonden als cowboy of als Indiaan. Maar ja, dan horen die pakjes die ze bij de HEMA-kost krijgen. Maar tegenwoordig maken de lui dat allemaal zelf. Gelukkig dat al die creativiteit gebruikt werd om die schoenpakjes te maken. Nou ja, en dat eigenlijk met een van de grootste carnavalskleedspullenwinkel van Limburg. Ja, gewoon geen naam hebben, maar daar kunnen ze eigenlijk alles kunnen krijgen wat ze wil. Ja, maar dat is toch allemaal gemak in Hanky Panky Shanghai. Dat is toch jammer. Dat kun je toch veel beter zelf maken. Dan kun je die eigen sfeer erin leggen, die eigen kleuren kiezen. En het ook op maat maken. Sommige jullie hebben het ook wel moeilijk op hun eigen maat. En doe ik nu aan en doe laks. Nee, bedankt. We kijken naar de hele Chineetjes, lieve dames en heren. En dan kijk ze mee. Ja, ik kijk. Nou, trouwens, dit is niet boren. Sorry, ik moet er even onderbreken hier. Want ik heb namelijk... Ja, tuurlijk, van Rob en Dini Kessels. En Rob zit op Zuid. En die man is in... Mijn man zit in Amerika, weet Fabian. En is dat nu op te gaan kijken, denk je? Ja, zeker, die zit achter de computer op livestream te kijken. En wat zei ze dan? Mama, Fabian, Anne, Margot, hallo! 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 Hier even terugkomen op de kleien. Dat zit ik toch even een beetje dwars, Hans. Het is namelijk zo dat met Vasteloven, als we naar een Vastelovens winkel gaan, dat is de enige plek waar ik gewoon elk in kopen.
omdat het zo ruim zit allemaal. Dus ik ben echt heel gelukkig met vastelovenswinkels. Ik heb altijd L kopen. Heerlijk. Enige winkel. Ja, makkelijk. Ja. Ja, dan krijg je ook als ze de jas zo niet ophangen. Dan pas ik ook wel in de L. Oh, wat een lekkere keer. Jongen, dank je. Een echte ridder. Een echte. Wat deed het eigenlijk? Ja, die mezelf als liefst dat hele ding, jongen. Jubileum, jongen. Ja, dank je. Een kusje bij je. Normaal ik ben die, maar ja, nu doen we niet, denk ik. Ah, echt dank je. Hallo. Die grote wens van die jongens is in vervulling gegaan. Jarenlang zouden ze wie een andere groep. En dan kroegen ze altijd van die prachtige pakjes aan met rukskes. En nu hebben ze het eindelijk voor elkaar dat ze als echte ridders met kunnen in de optocht. Een wens die ze al jaren hebben. Want neben mij zit er Tom Hoebe, de oude stadsprins van Heerlen. En die had natuurlijk ook altijd gedreund om eenmaal prins te zien. Maar nu is zijn tweede wens in vervulling gegaan. Ridder in de optocht van Heerlen. En die houden in de oprichting houden die op de 11e van de 11e. Ja. En dat wordt wel chic. Want die houden bij alle wingbulen houden ze een aanplakbiljet op de venstertoets geplakt op de vuurdeur. Dat ze opgericht worden en dat zie dit jaar ons willen beschermen in het jubileumjaar. Daar hebben ze volgens mij flink wat kilometers van moeten maken om overal bij ons op de deuren die dingen te plekken. Prachtig gedaan. Nummer 114, Sevi, de Mush Havens. Mush heeft stelen de show. Er zijn een aantal Lolitas, zeggen ze zelfs. Nou, dat weet ik niet of dat allemaal... Maar dat kan allemaal in de optocht van Heerlen. En dan kunt u wagen aan nummer 18. Sevi, de Bunderbeerkes. Bunderbeerkes komen natuurlijk van de Bunderberg. Dat is richting Ubaksberg. En ze hebben in het midden de oprichter, de Maurice. En dat wordt 2007 prins van de soeplummelen op de hele baan. En in die groep zit ook Roger Vroelings. Dat is de broer van de Pierre Vroelings. De opperbok van de Bokkenriers. En dit jaar had ook 4 toch wel gewonnen van de Bokkenriers. Want vooral Roger binnengehaald als nieuw lid van de Raad van Elk bij ons. Langzaam maar zeker kaap gezalmen met. Dus er werd kom het jaar flink gesteggeld als de Roger met de wingbulenmuts op hele heiken. Maar dat is richtig vastgelovend. Fantastisch. En hier zitten de Bunderbeerkes. En de Bunderbeerkes vliegen door de jubileumoptocht. Over 19, de baanbleumkes. Verhand geen wink, maar sterren in de kop. Het allemaal natuurlijk vanwege het motto 66 jaar of 6 keer 11 jaar, zoals ik dat eigenlijk zelf leer, als ik wink in de kop. De wingbulen hebben namelijk een jubileum. En dat laat dus ook heel goed zijn hier in de optocht. Dit vastelovenseizoen lukt L1 op televisie ook alle optochten aan nog zien. Of althans zoveel mogelijk optochten. We kennen natuurlijk niet alles wat er zijn, maar zoveel mogelijk komt er voorbij. Zodat je niks hoeft te missen. Dat geldt trouwens niet alleen voor televisie, ook voor de radio. Morgen zien we namelijk bijvoorbeeld in Remun aanwezig bij de optocht op de radio. Vanaf 1 uur. Dag Liandra. Hallo? Hij met de groep de Vicunha's. Wie komt dan zo'n naam? Van
gewoon een vakantie van een van ons. Ah, oké. En wat wil de route vandaag? We zijn bloemenmeisjes, poppen. Oké. En wie wordt het nu ten optocht? Leuk, gezellig. Voor u? Ja, gezellig, ja. Lekker druk, Oké. ja. Hey, en wat gaan we vanavond doen? Toch een beetje? Ja. En wat doen we met de Clint? En nemen we mee? Nee. Dat is geen op 10 erbij. Naar opa en oma, ja. Ja, oké dan. Hey, veel plezier nog. Hallo! Ach, Gito. Het mupje gaat ook met. De Vicunia's, Veervulos, een kink in de hele swing. Kinderen die meedoen aan de optocht. Dat is een flinke route die ze moeten aanvliegen. Hij zonder buggy gaat het lekker relax. Nummer 122. VV de Jongbloedje. En die begint dit jaar 22 jaar. En die hebben dit jaar een aantal chique hanen. Het zijn ook allemaal haantjes natuurlijk. Mansli, maar dat is dat hele. Die op een fantastische manier vastelovend vieren. Hier, Vieraastoon, als het erom gaat dat er vastelovend gevierd moet worden. Hebben dit jaar een fantastisch bal in Café der Klingen. Het is het groenteboerconcours wat die al jaren organiseren. En ik moet zeggen, op het einde van de avond ruikt het toch echt als op een bloemenmarkt en een groentemarkt. En zo ziet het er goed, maar een fantastisch feest. De Jongbloedje, met in het midden twee oud-prinsen van het vlees dat hele. De Jeroen Levens, die dit jaar dekhand is, die de oud-prinsen. En de René Graat, oud-prins. Natuurlijk wie de voorganger als opperwingbuil. Maar waarom 22 jaar? Wie in de halve aan hingen de kippen aan. Van de vriendinnen hoor, van Heerlen, toch? Ja, zeker. Ook van Heerlen. En alleen met de vasteloppen of Altijd, al sinds de op middelbare school zijn we al vriendinnen. Oké, en waarom vieren jullie nog graag met die vriendinnen vasteloppen? Wat is dat weer daar? We zijn immer vriendinnen en we zijn met z'n allen alles pas. Alles Spaß. Alles pas. Immer pas. Schön, wat ben je roes? Een beetje uurtjes zijn voor. Uurtjes. Uurtjes. Ieder jaar uurtjes hier, hè. Allemaal uurtjes hier. Allemaal uurtjes hier. Geniet ervan. Dank je, doe ook, hè. Ja, de wietteelt. Veel besproken onderwerp hier in heel Paul de Blauw wil het Geer reguleren de wietteelt. En daardoor komt er ook veel druk hier in de optocht. Ik ook hier is ook een ansiekaart aangeboden. Ja. Nemen zij langs de kant. Met een wietgezicht van Heerlen. Met een foto van het Pancratiusplein. We doen de luchtballon genomen. En zo werd het natuurlijk een hak gezet. Er zijn plannen voor de wietteelt hier in Heerlen. Ja, we hebben ja wietschaften genoeg. En wietsen kunnen we natuurlijk ook allemaal vertellen. We gaan eens kijken op straat wat er gebeuren is. Dit
is CV Kuka. We gaan samen bij Isje op tocht. We zijn al jaren aan de vasteland verknocht. En kijk eens daar. Was die jongkidsprins. Door jaren nog de Isje met zijn adjudant. Door Lars. En die jongen had het ook fantastisch gedaan dit jaar. Op vrijdag al die scholen afgegangen. Samen met dat wat we als Winkbülle zo gruus op zijn. En dat zijn die meisjes die ervoor staan. Het Winkbülle ballet. En wie begeleidt je nu zo'n jeugdprins? Want ik neem aan dat de Winkbülle dat een beetje in de gaten hou je ook natuurlijk zo'n jeugdprins. Wie begeleidt je zo eens? En we hebben een speciale jeugdcommissie voor. En die zijn met een man of 10. En die hebben de taken goed verdeeld. Een aantal kommeren zich om de prins, een aantal kommeren zich om de jeugdraad van 11. En een aantal zijn bezig met de meisjes van de Winkbülle ballet. Een goed geoliede machine moet ik niet zeggen. En daar hebben ook de ouders altijd ontzettend veel complimenten voor. Wie goed dat ineens zit. Al jarenlang dat die een fantastische kindercarnaval in de hele organiseren. En door Jarno, die had natuurlijk geluk. Want hij had het vastelovensbloed in de aderen. Want zijn opa wordt stadsprins van Heerlen. En kijk eens, van in de schoene wagen, dit jaar nieuw gebouwd door onze wagenbouwers. De Engelse drop moest ze niet verbreuven hoor. Dat smaakt een beetje piepschuimachtig. Waarom Engelse droppen dat ze rijden dat ze dat erop hebben gezet? Dan zouden we dit jaar als motto houden ze Engeland, Engelse drop. En toevallig is het zo dat de wagen is ontworpen door een meisje van Tarcisië School. Ja. En dat heet Tess Braken. En dat is ongeveer in april hadden die tekening gemaakt. Maar toen was het nog niet dat heel pap geproclameerd zou worden als stadsprins van de hele. Dat is zo'n toeval. En zie hebben aan boord ook een meisje dat aan het zingen is. Het jubileumlied voor de Winkbülle wat ze speciaal voor ons geschreven had. Het Fiorenza uit Valkenberg. Giet al een aantal jaren met ons met. En het treedt op in onze Spasmusical. Een week voor de vastelovend in het theater in Heerlen. En dan weer een muffins gegooid, een Engelse drop en ik hem wel aan. Dat zijn ons goede vrienden, vriendinnen. En kijk eens daar. Door confetti. Met de kleuren van de Winkbülle. Rood en wit. Rood en wit, de kleuren van de Winkbülle. Daar staat het Fiorenza uit Valkenberg. Langzamerhand een richtig heerlijk meisje. Wat ook die liedjes van de Wilknipa allemaal metzingt. En nogmaals, het valt me op wie hier heel overgeeft aan de jonge generatie. Die niet zo vertegenwoordigd zijn in zo'n optocht, maar ook gewoon naar de kant. Het is vooral heel veel jonge mensen die de oude liedjes ook metzingen. Ze zijn echt wat overgedragen, zeg maar. Nou, dat is het zeker ons best voor. En ik denk dat het op de scholen in Heerlen ook echt ondersteund werd. Dat er ook een aantal van die gekken zijn die met de kinderen toch die liedjes blijven zingen en blijven oefenen. We hebben in beeld VV immer verletsen. Het zijn 16 personen, wat flink van de hele baan. En die houden de wagen bij zich. Ze zijn geïnspireerd door Shaki en de chocoladefabriek. En dat is een van die wagens die ik 2 weken geleden heb laten zien aan de jeugd, aan de basisscholen. Die was hebben goed gelachen wie zo'n wagen gebouwd wordt. En ik moet zeggen, 2 weken geleden stonden er nog ganzen in het rood. Er stonden nog geen kranten op. En nu is ze verder. Ik moet zeggen, die jongens van Immerletsen hebben een topprestatie geleverd. En ik denk dat als ze eraan vult, dat het nog na is. Dat moet wel. En kijk eens wat een tune pakjes. Chique pakjes. En van de laatste goeiemiddag.
daar. Hallo. Alaaf. Hey, die had nummer 127. Had er erg lang moeten wachten. Valt mee, valt mee. En dat wordt wel de moeite waard. Sowieso, dus altijd. Oké, Altijd moeite waard. en wat stel er vuur? Ridders, soort van? Ja. Ridders. Ridders, oké. Wow. Hey, veel plezier nog. Alaaf. Alaaf. Je kijkt naar de optocht van Heerlen. De grote optocht van Limburg. 66 jaar Wink in de kop. We hebben jubileum en dat vieren ze hier in Heerlen met een hele grote optocht. En die duurt nog zeker tot 5:30 op de televisie. En we zien goed op schema, 128 kunnen doen zo meteen voorbij. Zuster Noal, de dames zijn met z'n vieven. En die hebben het over carnavalsmaandag. We hebben die een bal in Café Drakken. Altijd gezellig om bij die meisjes langs te gaan. Met glitter aan de bing en in de kop. Fleuren weer al 6 jaar, daar hele je optocht op. Kleurrijk wie immer, de dames van Zuster Noal. Ja, en dit is ook de groep die niet weg te brennen is het een hele vastelovens op doen. Leef nu! Wat is er Erik geluk? Erik! Wat is Erik geluk? Ja, vast geloven proberen. Waar er je boodschap had. Wat is dan nog vrijdag? En we zitten de carnavalsgekken naar boven. En dan komen ze, de nette kadetten, vierzins van de partij. Zie je dit jaar lijst nummer 17 in beeld is onze vierzitter Paul Frisse. Maar zo is het in Heerlen. Een aantal windbulen hebben natuurlijk hun taken binnen de vereniging, maar dan even lopen ze ook nog met in hun eigen groep in de Wat optocht. is dat zo net aan? Wir hebben dit jaar als motto vierzit van de partij. En de nette kadetten hebben Lies 11, dat zijn we er zelf. En we beloven er nu van alles, maar daar kunt je helemaal niks van uit. Daarom zitten we zitten alleen maar in de rood voor onszelf. Daarom hebben we dus ook Lies 11, dat snap ze wel. Hè? En we beloven er nu wel, iedere winkel 1000 euro netto. En geen hondenpoepbelasting meer. Ja, dat is ook een fiets, denk ik. Geen belasting meer, dat is zo ergerlijk hè. We willen nu belasting gaan heffen op het lichaamsgewicht van de lui. Nou, Dat komt toe en ik kom het goed goed waar. Ik stem. kom het goed goed. Dus stem erop. Ja, dat kan wel net zoveel als een politicus, dus dat komt ganz goed van ze. Ja, de volgende groep die daar al aan kunt